Goedemiddag. Dit is Sneun in Friesland. Jawel, nog 12 uur is te gaan. Het is 8 minuten over 4. Wat doen we nog? Wij komen erin van dit uur te praten met Wilfred de Jong. Hij is de wetvier van het Sterke Jerke-project. Die bent met de Jerke met het vlot echt onderwijs. Nou, lauwe zeg. Wat ze net was, zullen dat Jerwe van Wilfred. Ze zullen echt varen op het wat. Dus er zijn ontwikkelingen rondom de Sterke Jerke. Wij praten hem daar dadelijks oor bij. Wilfred de Jong. Goedemiddag. Goedemiddag, Geert. Precies. We zitten nu in Dokkum. We zijn net in Dokkum aangekomen. We zijn vanmorgen uit Leeuwarden vertrokken. Prachtig zonnig weer, maar kei hadden we tegen. Maar we hebben het op dit redden. En we hebben even aan de kant uitgegeerd. Want als we nou deurvaren waren, dan had de harde wind en het geluid van de motor. Het had niet goed komen voor die uitzending. Nee. Want de wind die speelt dus de hele media wat parten inderdaad qua geluidsverbinding. Maar je bent onderwijs naar Lauwersoog, Wilfred, hè? Ja, dat klopt. We gaan hem vanavond in Dokkum laten leggen. En morgen varen we verder dan naar Lauwersoog. En vanuit Lauwersoog is volgende week zaterdag is de open dag van de KNRM. Daar zijn we bij aanwezig met de Sterke Jerke. Mooi. En daarna is de bedoeling een aantal proefvaarten maken op de Waddenzee. Dus we gooien eens even op een zandbank, we gooien even op het droge. We gaan onder allerlei omstandigheden proberen die Sterke Jerke uit te testen wat die allemaal hebben kennen. Ja. Daar ook even de kinderziektes uit te halen. Even bij de eilanden langs denk ik om even te kijken waar we liggen kunnen als we naar de eilanden toe gaan. Dus ook daar zaten we bij de KNRM-stations wezen. Kortom, we gaan de komende weken hebben het nodige te doen op de Waddenzee. En dat jouwt in de gelegenheid om dat wat er dan nog aan keren te herstellen. Want de officiële doop komt echt dichterbij, Wilfred. We komen wel in een fase dat het wel heel echt begint te worden, zal ik maar zeggen. Ja, 27 mei dan in de doop, Geert. Dat is in het weekend van het straatfestival in Leeuwarden. De doop is achter de harmonie. 27 mei is na Hemelvaartdag, die vrijdag. De doop wordt verricht door niemand minder dan het zeilmeisje. Laura. Dat is Laura Dekker, hè? Laura Dekker, inderdaad. Hè? Ja, zij is er nog onderweg op dit moment van de Caribbean. Onderweg naar Portugal, maar ze is op dit in Leeuwarden om op 27 mei tussen 2 en 3 uur achter de harmonie de doop van de Sterke Jerke 4 te verrichten. Mooi man, ja. Ja, prachtig. Ja, joh. Dus het gaat allemaal geweldig. Ja, het is toch, het is wij volgen dit nou wel een beetje begonnen september Oorlier verlien. Oorlier. En was het zien wat er al hier gebeurd is, Wilfred? Het is toch wonderbaarlijk. Nou, het is op een Jerke in je varen. Ja. En wat voor varen. Ja, ik hoorde gisteren nog iemand zeggen van die nieuwe Jerke, dat is de meest gefotografeerde boot ter wereld. Nou, we hebben het onderweg weer zien tussen Leeuwarden en Dokkum. Man, hoe vaak we op een foto komen is, dus dat belooft nog wat voor de toekomst ook. Ja, absoluut. Nou ja, en dan waar we natuurlijk ook net via het werd het al van bedoeld is, want de plastic soep die moet bestreden worden. Is er al een programma voor de Jerke voor na de doop, zeg maar steeds? Ja, er staat wat een en ander te gebeuren. Kijk, we hebben besloten dat we na de zomer gaan varen met jongeren. Hè, dus de groepen 8 van de Waddeneilanden basisschool. Ja. Waddengemeente. Nou, dat tillen we over de zomer heen, zodat we voor de zomer alle kinderziektes uit deze Jerke halen kennen. Er staat wat nodig op programma, hoor. We doen met de Elfstedenweek. We hebben natuurlijk Zeel Harlingen, waar we de schepen binnenvaren. Wij varen voorop daarbij. We hebben nog een project in Terschelling. We hebben, wat ik net al noemde, volgende week zaterdag de KNRM in Lauwersoog. Mooi man. Het Scheepvaartmuseum in Sneek, waar we bij komen te liggen, waar een tentoonstelling over de Sterke Jerke komt. Ja, het zijn allemaal dingen die ik even zo in het hoofd doe. Kortom, we hebben nog wel het een en ander te doen voordat we inderdaad na de zomer met de jeugd gaan varen. Hartstikke mooi. Wilfred, wij zijn weer heel naar bijpraat. Ik wens je hem een noffelijke reis nog naar Lauwersoog en wees voorzichtig, zou ik zeggen. Ja, we krijgen letterlijk de wind van voren vandaag. Maar dat maakt dus geen bal uit, Geert. We hebben een boel lol en we hebben een prachtige bemanning aan boord. Het is gezellig. En we zijn al in Dokkum. We gaan hem zo meteen nog verder Dokkum in. Hartstikke morgen. Heel mooi. Dank voor die bijdrage, Wilfred. Geert, je een fijne vakantie trouwens, hè? Ja, dank u wel. Dan gaan ze van deur. Ja, ik ga er van deur. Ik straks nog wel even uitlezen. Aan de meeste thuis. Jo, hoi. Hoi.